Hebben jullie deze bij de hand? De kurk. Als het goed is, hebben jullie die nog ergens in huis liggen? Want Janneke die deed eerder al een kurkoefening. Als je die nog even terug wilt kijken, dan kan dat op Instagram bij onze highlights. Dan kun je ze weer even bekijken. Wij gaan de kurk gebruiken voor een ander doel, namelijk voor de articulatie. De zin die we daarvoor gebruiken is: Mommy made me mash my M&M's. Dus je moest van je moeder je M&M's prakken. Mommy made me mash my M&M's. Dus die zin gaan we zingen terwijl we de kurk tussen onze tanden houden. Doe niet te ver in je mond, hou hem net tussen je tanden. Mommy made me mash my M&M's. Daar gaat ie. Mommy made me mash my M&M's. Ga omlaag. Mommy made me mash my M&M's. Mommy made me mash my M&M's. Oké, het klinkt natuurlijk helemaal nergens naar. Dat is de bedoeling. Je gaat gewoon articuleren zoals je dat normaal gesproken zou doen. Dus we gaan de reeks even afmaken. En dan gaan we de reeks opnieuw doen zonder kurk. En dan merk je als het goed is verschil. We beginnen nog eens opnieuw. Kurk tussen de tanden. Mommy made me mash my M&M's. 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 Nog twee. Mommy made me mash my M&M's. Mommy made me mash my M&M's. Kurk uit de mond en dan gaan we nog een keer. Mommy made me mash my M&M's. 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 Als het goed is, heb je vooral bij die eerste paar zinnen, waarbij de kurk weer uit je mond deed, gevoeld dat je ineens veel beter die zin kon uitspreken, kon articuleren. Dat heeft er alles mee te maken dat je ruimte hebt gemaakt door gebruik van de kurk. Die kurk die zat eerst wat in de weg en je ging toch je best doen om te articuleren. En op het moment dat je die kurk dan wegneemt, dan is er ineens heel veel ruimte en ga je die ook gebruiken. Dus je tong gaat naar voren en de hele articulatie gaat mooi naar voren. Mooie puntige articulatie noemen we dat ook wel. We gaan dezelfde zin doen en nu gaan we nog even omhoog. Kurk tussen de tanden. Mommy made me mash my M&M's. Mommy made me mash my M&M's. Mommy made me mash my M&M's. Zonder kurk. Mommy made me mash my M&M's. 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 Mooi. Deze kun je dus gebruiken tijdens het inzingen, maar ook gewoon in een liedje. Zet hem op. Hoi.